We beginnen met een man die zich vast ook wel eens eenzaam voelt. Maar dat is dan omdat het nou eenmaal eenzaam is aan de top. En zeker als schermer in Nederland, Bas Verweijlen. Voelt het wel eens eenzaam? Nou, dat klinkt zo negatief. Ik denk dat ik een van de mooiste beroepen mag uitoefenen die er is. Maar ja, er zijn schermen. Landen waar je als schermer beter geboren kan worden. Ja, nou goed, weet je, ik heb het prima voor elkaar en ik klaag niet zoveel. En ik heb een fantastisch leven. Maar als je in Italië of Frankrijk geboren was, Bas, was je nu miljonair geweest? Wie weet ben ik dat nu ook wel. Nee. Nou ja, daar is het anders. Daar wordt anders tegen sporters aangekeken. Maar ik denk vooral, en dat geldt niet alleen voor sporters, dat geldt voor iedereen. Je moet het gewoon goed voor jezelf regelen. En ik denk dat ik op dit moment dat wel goed heb gedaan. Met heel veel hulp van goede partijen. Maar eenzaam, ik mis mijn vrouw ontzettend en de kleine. Maar daarna besef ik wel dat ik heel erg bevoorrecht ben om alle landen van de wereld te zien en misschien wel naar mijn vierde Spelen te mogen gaan. Ja, Canada, hè? Daar was je vorig weekend. Afgelopen zaterdag. Ik ben dinsdag weer teruggekomen. Jetlag? Klein beetje nog. Ja, het is een groot tijdsverschil. Bas Verweijlen, dichtbij een ticket voor de Olympische Spelen in Tokio deze zomer. En dat komt omdat hij vorig weekend won. Net als Anouk, hè? Die won ook vorig weekend. In zijn geval een wereldbekertoernooi in Vancouver, Canada. Bas, we gaan even kijken naar de beelden. Dat is leuk om te zien. Het was een reusachtige rust tegenover je. Jij staat rechts. Ja, dat is de nummer 1 van de wereld op dat moment en daar nog steeds. Die won 2 weken hiervoor won hij de Grand Prix van Qatar, waar ik 5e werd. En hier maak ik de winnende treffer. Hij komt op jou af, hè? Hij komt op mij af, maar ik kan hem net ontwijken en ik maak een voorsteek en hij mist. Dus 15-9, dat is in het scherm dat is wel behoorlijk duidelijk. Ja, en die euforie die mag ik wel meteen tonen. Bij mij is het heel moeilijk om iets geheim te houden, maar ik krijg er nog steeds een beetje kippenvel van, wat ik nog niet heb teruggezien. Maar, is de moeilijke tegenstander? Hij is zo enorm, hè? Ja, het is een beer van een vent. Hij is denk ik 1 centimeter of 10 groter. Dit is mijn coach. Een kilootje of 20 spiermassa schoon aan de haak zwaarder dan ik. En hij is natuurlijk niet voor niks de nummer 1 van de wereld. En om hem in de finale van een van de belangrijkste toernooien op weg naar Olympische Spelen zo dik te verslaan. Je hebt hem dik verslagen, dat kun je wel zeggen. Dat geeft wel een hele hoop vertrouwen voor de periode die nog komen gaat. Ja, het kunnen jouw vierde Spelen worden als je plaatst nu. Daar ben je nu een stuk dichterbij. Leg eens uit, hoe dichtbij? Ja, dat is best wel een ingewikkelde kwalificatietraject. Het duurt een jaar. Dat is niet alles. Nee, om heel kort te houden, ik moet bij de eerste 2 van Europa staan. Ik sta nou 2e. Die rust staat nog boven mij. Die kan zich nog plaatsen met land. Als hij met land plaatst, is die weg, schuif ik er een plekje op. Maar de nummer 3, dat is een Israëliër, een Spanjaard en een Pool. Die zitten mij achterna. Die hijgen jou in de nek. Maar die heb ik toch wel een behoorlijke tik gegeven met mijn 5e plek in Qatar 2 weken terug. En met mijn wereldbekeroverwinning in Canada. Dus er moeten wel wonderen gebeuren, willen ze mij nog inhalen. Maar schermen is een sport van wonderen, dus ik moet gewoon scherp blijven, zelf presteren en op een nog grotere achterstand zetten. Dat is een leuke uitdrukking in verband met schermen, scherp. De degens liggen op tafel, maar ze zijn niet heel scherp eigenlijk. Nee, die zijn niet scherp, deze degens. Kijk, hier zit een puntje op en dat is een stompe punt. En wij hebben allemaal beschermende kleding aan, die wordt altijd heel goed gecontroleerd voor elke wedstrijd. Daar zit ook Kevlar in, dat zit ook in kogelwerende vesten. Dus wij zijn absoluut een van de veiligste sporten ter wereld. Dat moet ook wel, omdat je met een stuk staal in je handen staat. Dus echt ongelukken, die kan ik me niet eens meer herinneren. En ik scherm al 31 jaar. Ja, ja. Dus het is ontzettend veilig. Ja. En dat ticket voor de Olympische Spelen, je durft nog niet helemaal te zeggen. Kun je het in percentages uitdrukken? Nee, daar ga ik me niet aan wagen. 90% zeker? Nee, kijk, er zijn allerlei lijstjes. En op Facebook zijn er allerlei mensen die percentages bijhouden. En hoeveel punten sta je voor? Maar ik heb gewoon geleerd in de loop der jaren om niet te veel mee bezig te houden. Want daar heb je toch geen invloed op die cijfertjes en nummertjes. Ik heb alleen maar invloed op het moment dat ik op die loper sta en dat ik tegen zo'n rust sta. En hoe ga ik die volgende treffer maken? Dat is mijn taak waar ik mee bezig moet zijn. Focussen, dat kunnen ze, die schermen. Ja, dat is het, hè? Dat lukt gelukkig steeds beter. Ja, maar, steeds beter. Ja, met cijfertjes wil ik mezelf niet zoveel bezighouden. Als ik want er zijn nog 2 toernooien die meetellen. Budapest, Hongarije begin maart en eind maart Buenos Aires, Argentinië. Die 2 tellen toch mee. En dan moet je het gewoon goed doen en dan is het. Precies, 22 maart, dan weet ik zeker of ik mee mag doen. En dan, Olympische Spelen is voor jou wel echt, voor veel sporters, maar ook voor jou echt het hoogste. Hè? Dat is waar het eigenlijk om draait. Hè? Ja, voor heel veel Olympische sporters is dat is gewoon het hoogst haalbare. En voor mij is heel duidelijk stap 1 is kwalificatie. Dat is binnen het scherm is gewoon verschrikkelijk moeilijk. Ik heb ongeveer 80 concurrenten vanuit Europa die voor die 2 plekken strijden.
ik ken heel weinig andere sporten waar dat zo is voor de Spelen. En stap 2 is, ja, als je op die Spelen staat, ik zei het net ook al, daar kom je niet om mee te doen. Daar kom je maar voor één ding. Ja. En dat is winnen. En zo sta ik er ook in. We hebben nog een opname. Toen je de kwalificatie voor Rio had. En dan zien we hoe blij je was en hoe belangrijk het dus voor je is om je te kwalificeren. Daar was jouw collega bij. Ja, gaan we even kijken. Ook de rust toevallig. Iets kleiner dan die andere. Het is mooi om te zien. Mijn vrienden die staan daar in de hoek. En hier komt hij nog even eruit. Nou ja, als je het hebt over emotie, dat hoort bij het schermen. En ik mag dat wel op dat moment laten zien. En dat staat dan ook meteen alle media en de socials. Dat moet voor jou heel moeilijk zijn geweest om dat niet te mogen delen met de wereld. Maar dat was inderdaad zeg maar het Buenos Aires van toen. Want nu is Buenos Aires het laatste. Dat was in Budapest. En heel leuk was dat jouw collega daar toen bij aanwezig was. En op dat moment won ik mijn eerste partij. Dus toen zat ik pas bij de beste 32. Maar ik wist dat mijn directe concurrent, die had daarvoor al verloren. Dus ik wist als ik die won, was ik zeker. Ja, dat is, als je naar de Spelen mag, dat is gewoon fantastisch. En ik heb begrepen dat jij er al bij was toen je 9 was. Ja, in 1992 in Barcelona. Toen ging ik voor de eerste keer naar de Olympische Spelen toe. Bas was 9 jaar. Ja, en toen ging ik met mijn ouders daar op vakantie, met mijn zusje, mijn vader en mijn moeder. En toen gingen we naar binnen. En toen zag ik daar eigenlijk mijn grote held. Dit is Rio. Toen zag ik daar mijn grote held, Pavel. Met jouw vader Roel erbij, hè? Ja, ik train nog steeds wekelijks met mijn pa. En ja, die heeft mij gewoon alles geleerd wat ik kan binnen het schermen. Maar inderdaad, het was in 92. En toen stapten wij na dat schermtoernooi naar buiten. En ik nog aan het handje van mijn pa. En toen zei ik tegen mijn pa van wat er ook gebeurt, ik wil ooit naar de Olympische Spelen toe. Niet wetende wat voor een ver van mijn bedshow dat was. En nu, als je dan voor de eerste keer kwalificeert, dat is zo onwerkelijk. En nu lig ik soms als in mijn bed. Of sommige mensen zeggen wel eens tegen mij, waar ben je mee bezig? Of voor de vierde keer heb je nou die mogelijkheid. Ja, er zijn weinig sporters die dat kunnen vertellen. Hè? Dat ze vier keer naar de Olympische Spelen gaan. Ja, ik moet het nog wel halen, maar het is zo überhaupt al mooi om die kans te hebben om je te mogen kwalificeren. En als dat lukt, dat zou fantastisch zijn. En weet je, ik voel me nou goed. En durf je daar al voorbij te denken ook alweer, Bas? Want waar eindigt dit? Ja, dit eindigt vooral in een vakantie met mijn vrouw in Italië. Want daar kijk ik ook heel erg naar uit. Want het is ontzettend hectisch, want ik werk er ook nog gewoon naast. Ja. Het is heel druk, maar het is... Maar de volgende Olympische Spelen zijn in Parijs, dat is lekker dichtbij. Ja, dat is met de auto te doen, hè? Ik ben je 40, hè? Ja, ik kijk vooral naar Tokio. En wat daarna gebeurt, ga ik nog eens rustig over nadenken naar Tokio. Ja, je werkt bij de politie, hè? Ja, ik ben recruiter voor de nationale politie, voor Oost-Brabant. Dus mensen die de politieopleiding in willen of mensen die binnen de politie doorsolliciteren op een andere functie. Die komen jou tegen? Ja, dat proces begeleid ik samen met mijn recruitmentcollega's. Ja. Dus, en zie je daar je toekomst of denk je toch dat schermen... Je vader was ooit een bondscoach, misschien kun je dat wel in zijn voetsporen treden? Ja. Nou, om heel eerlijk te zijn, ik krijg verschillende mailtjes van bijvoorbeeld clubs, maar ook landen die zeggen, goh Bas, als je ooit stopt, heb je geen interesse om bij ons te komen werken. Mijn vrouw die is ook al een keer blij dat ik thuis ben. En ik moet zeggen, de politie is een fantastische... Zij kent het schermen wel, hè? Jouw vrouw is ook... Ja, zij heeft altijd in een Italiaanse ploeg gezeten. Ja. Sinds we een kleintje hebben gekregen, niet meer. Maar zij was echt een topschermster. Om op jouw vraag terug te komen. Ja, dat is ook een leuke foto dit. Ze was overigens, vond het een beetje jammer dat het geen chocola was. Dit is onze dochter van 2,5. Ja, ze krijgt binnenkort een broertje. Dat is ook wel leuk om te vertellen. Maar, ook dat nog? Ja, ook dat nog. Ook nog voor de Spelen. Dus het gaat... dat is alleen maar mooi, toch? Dat kan mij alleen maar meer kracht geven om dadelijk in Tokio te knallen. Maar op dit moment ligt mijn toekomst zeker binnen de politie. Want daar zijn ook ontzettend veel mogelijkheden. Ik heb ontzettend veel ondersteuning vanuit de politie gehad en ik heb het heel erg naar mijn zin. En het is ook wel fijn, want er zijn een heleboel topsporters die weten niet zo goed wat ze moeten doen na hun carrière. Nou, ik heb er altijd voor gekozen om ook een maatschappelijk traject daarnaast te volgen. Ook soms uit noodzaak geboren, maar ik heb het financieel heel erg... gewoon, om het brood op te plakken. Ja, ja. Ook dat. Maar nou heb jij zo lang, want je schermt al vanaf je vijfde, zo lang een leven geleid van discipline, van perfectionisme, van opofferen. Ja. Durf jij wel eens voor te stellen wat er zal gebeuren als je dat loslaat? Ja,
Ik denk dat ik binnen 2 maanden 10 kilo zwaarder ben. Ja. Nou, ik hou ontzettend van eten. Ik ben Brabander. Ik vind het hartstikke lekker om een biertje te drinken. Ik heb nu vanaf 1 januari, heb ik tegen mezelf gezegd, geen druppel alcohol meer. Geen eens een rode wijnsaus bij een biefstukje. Dat werpt zijn vruchten af. Maar wordt dat in de loop van de jaren ook lastiger, dat soort discipline op te brengen? Kijk, wat ik ervoor moet doen, dat doe ik gewoon. Trainen vind ik prima. Ik wissel heel veel van verschillende soorten trainingen die ik doe. Maar wat ik vooral lastig vind is vaak familiefeestjes afzeggen. Vrienden die lekker naar het café gaan in een bos. Ja, daar ga ik mee. Maar dan zit ik aan een 0.0 of aan een sinaas. Dat is ook niet altijd even leuk. Carnaval komt er weer aan. Ja, dan moet ik zeggen, nuchter carnaval vieren is wat minder. Maar dat wordt wel steeds moeilijker, dat geef ik toe. Er komen basjes in die eindeloze discipline van jou. Ja, er komen nog geen barstjes, maar dat is wel iets waar ik heel erg naar uitkijk voor na mijn Olympische carrière. Ja. Om gewoon lekker wel elk weekend met vrienden op stap te gaan, lekker te eten, lekker te drinken. Maar die tijd komt nog. Die komt. Ja. Je woont in Hartje den Bosch, je viert dus geen carnaval? Ik ben er nog over na aan denken. Mijn vrienden zijn heel hard aan mij aan het trekken van ga alsjeblieft een dag mee. Ik ben er nog over na aan denken. Ja, okay.